Nou, dat wordt... snel praten, dat doet het heel lang, ja? Ja, maar 10 seconden is ook prima. Oh. Maar we beginnen al even opnieuw, want anders is het niet op. Daarom dat, net. Even een mooie lippen. Ja, daarom dat. Op een auto. Ja, nou, dat is direct mooi. Ik ben een maaltijd rijden, daarom heb ik mijn auto daar gaan brengen. Oh. Zo mij vanwege die, en dan kan ik naast voortgaan, want dan versierde ween voort binnen. Maar ik ga net volgen van de versierde ween, jongen. Dat is het beste. Alleen nog al, geen best er al hier al. Hoe lang ben ik praten nog? Ja, nou dan ga ik het wel oppraten. Nee? Maar wat even met de versierde ween. Nee? Ja. Nou, ik vind het heel